YouTube. What up? Vandaag is het alweer tijd voor nummer 5 in de themamaand, aangaande de streepjescodes. Oftewel, de barcodes van de moersleutel. Ditmaal de 871-999-2492251. Voor het gemak beter bekend als de groene barcode. Een Scotch Barrel Aged Imperial Stout. Cheetah! Ik wou zeggen, we gaan naar de neus. We gingen al naar de neus. En we gaan nog een keer naar de neus. Nou drink ik niet heel vaak scotch. Maar er ligt wel een laag overheen die mij niet heel bekend is. En op de achtergrond wel zo'n typisch, wat zachter, bijna zoeter, stout karakter uit zo'n moersleutel stout. We gaan dan ook gewoon naar de slok van deze Green Barcode, een Scotch Barrel Aged Imperial Stout, zonder lactose, zonder tonka, zonder kokos, gewoon dat van 12%. Proost. En lekker dat dat is. Heel plakkerig. Bijna zo dik als van die Italiaanse drophopjes. Ik weet even niet hoe ze heten. Volgens mij is het laurierdrop. Zeker ook chocola, maar dan moet je wel echt uit de kern zuigen. En als je dan die kern tot je neemt, dan komt er ook een bitterheid uit het licht gebrande van de stout van de mouten. In samenspraak met het, in mijn beleving, koffiekarakter wat het bier zeker in zich heeft. En tot dusver denk ik dat mijn machete order een aardig oké keuze is gebleken. Want waar die rode peated uit de tweede lichting echt heel verrassend was. De kokos miste, maar qua peatiness was het echt gewoon een van mijn favoriete smoked / peated rokerige bieren. Maar dit bier doet gewoon weer heel iets anders. Niet dik, maar wel vol, intens. Plakkerig op de lippen. Ja, dit smaakt echt wel naar meer. Het nadeel is wel, ik begin die barcode-serie meer en meer en meer te waarderen. En ik weet gewoon dat het na het volgende bier gewoon klaar is. Volgens mij zijn ze ook niet van plan om ermee door te gaan. Ergens betwijfel ik dat. Maar ze komen ongetwijfeld met wat nieuws op de proppen. En als je dan denkt alles gehad te hebben van dit bier, verwarmt het ook nog in de afdronk. Maar het overheerst niet, het is niet bougie.
maar wel alcoholverwarmend. Ja, dit bier doet heel veel dingen goed. Heel veel. Ik wil wel gezegd worden, als je een meer zoet moersleutelbier verwacht, dan kom je misschien droog uit. Het is zeker nog aanwezig. Echt in de achtergrond merk je echt wel die typische moersleutelzoetheid, die ik alleen maar kan appliceren. Waarvoor ik misschien wel moersleutels koop, in tegenspraak tot de vele beer geeks. Maar er komt ook gewoon echt wel een straffe jongen overheen. En dat moet je niet onderschatten. Voor dit bier ga ik het daar dan ook voor me laten. Voor nu zou ik zeggen, Aito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.